Dit lied, Wir nur den lieben Gott lässt walten, van Georg Neumark, heeft hij geschreven als een troostlied. De tekst is ook erg troostrijk. Wie maar de goede God laat zorgen en op hem hoopt in het bangst gevaar, die zal hij altijd helpen, beschermen, leiden. Dus eigenlijk zegt hij, het komt wel goed. Misschien dat Bach daar iets anders over dacht. Want in dit stuk hoor ik voornamelijk de God van het Oude Testament terug. Waar het volk heel erg op vertrouwt. Er spreekt een groot vertrouwen uit dit stuk. Veel kracht. Maar ook die God die de vijanden vernietigt. Dus het is niet alleen maar zonneschijn. Er zitten veel snelle noten in. Je hoort een beetje misschien zelfs het geweld van oorlog. En de basregisters die ik hier heb gebruikt, de bazuin en de trompet, doen mijzelf denken aan het verhaal van Gideon, waar hij met de hulp van God, met alleen bazuinen en het geluid van vallende kruiken, zijn vijanden, de Midjanieten, op de vlucht doet slaan. Dus zo zie je maar wat je met een paar bazuinen kunt doen. Die bazuinen, samen met de trompetten, klinken als volgt. Dus je kunt je voorstellen, als dat niet één bazuin is, maar 1000 bazuinen. En als je daar 's nachts van wakker wordt, dat je dan wel op de lucht zal staan. Ik zal een stukje van het begin laten horen. Het is, zoals je hoort, een erg krachtig stuk met veel bombarie.